wedstrijden. Kom nou niet. Oh jezus, boykie. Met jou, nee, ik heb het vast. Ja, volgens mij nou ongemakkelijk. Maar ik heb die te zien dat je moet om. Nou, niet zo dat hij toe is, je moet hem een beetje terug. Ja, want dan hoef je niet hard te slaan. Dan is hij natuurlijk gevlakt van de bal is het eerst nog. Ja, dat is ook goed. Ja.
Let's go, man. Come. Right, let's go. Come on.
Kom maar naar kop. Kijk, let's go. Kom weer aan. Hou dit achter. Kijk, kom boys, kom. Ik denk dat ze naar de markt
doet het dan? Hoe doet het dan? Ja, maar ik denk dat dat zo'n 4 cirkel wat voor het week uitgeweest is. Oh, je stond hier voor mij. Ja, maar dat was je. Nee, dat is niet zo. Het is wat variëren. Het is klaar. Ja, dit is een slechte nou. Ik stel het nou, dit kan ik niet. Je weet het, dit is arrogant. Blijf je
Staan en so. Ja. Die so maar ja, ek het sien dat gebeur.
Sorry, Dean. That is 15. That is 15. It's not white. Adriaan, waar trail nou? Hy het dit 2 keer geraak. Okay, maar solank as wat hy een aksie gehad het, dan moet dit dan aan. En ek het nie gesien dat hy 'n dubbel aksie het nie, so dis fine. No, he's pretty consistent. Hey, George, nice. You're nothing. You don't have to.